Dit programma wordt mij mogelijk maken door Dalma Staal, Heima Hielkema en Koninklijke Damstra Installatiegroep. De vloot verhuist voor de laatste keer, want er binnen nog maar 2 dagen te gaan. Die binnen beide op de Lemmer. We zitten bij een studentenvereniging die tentamenstress heeft. Die gaan ze aan. Ja, dan kan je lekker naar de IFKS staan. En we zitten bij een scootje dat problemen hier met de ballast. Kregen strafpunten, toen we net, toen we wel. Lezen nou promotiekoers. Hoe dat al is zit, lezen wij uit. Welkom vanaf de Lemmer. De vloot luidt stil en er is ook stilte in de vloot. Stilte over het ongeluk dat juster gebeurde bij Ichtenbrege. Er sloeg een scootje om, dat moest veromlutsen worden, maar dat ging net helemaal goed. En dus rekken de man op het volskip, op het sleepskip, zwier verwoenen onze voet. Ja, die man die was bezig met het scootje eruit te halen en dat slaagt al mooi. Het scootje komt eruit, dat pakt wind, dat begint te zielen. En dan gooi je hem los, dat het touw erachterom vliegt. En helaas toen hij spaken krek bij het touw en dat pakte hem bij de enkel. Dus die ging erachterom. En wat gebeurde er toen? Wat gebeurde er toen? Ik was er zelf net bij gelukkig. Ja, de voet, het was al in bloed en het was even een chaos. Ik zou de details wat besparen, maar de gelukkig wie die HBO die was in de buurt. En die heeft heel goed handelen. En dat is een goede zaak geweest. Ja, het liep er om wat de verwoeningskrek wie waar gaat het nou correct door? Nou, dat enkel, dat wie er al anders. En dat hebben ze er weer, gelukkig weer goed omzetten kunnen. Ja, want hoe is het nou met die paken? Nou, het gaat wel redelijk. Het gaat knap naar de omstandigheden. Hij heeft weer wat praatjes aan de telefoon vanmorgen en hij kon zijn tanden wat bewegen en ze wien wat warm. Dus als het zo wat terug gaat, dan gaat het mooi. Vanmorgen even contact houden met paken? Ja, ik heb hem vanmorgen proberen te bellen, maar er winnen al je zusters. Hij hield ik wat druk ook. Dan zou ik bellen die haast, want waarom? Ze moeten me eerst met hem helpen hier. Maar hij klonk best op het tree. Hij begint weer een beetje te luiden en dat was zelf ik al. Ja, ik hoor wel wat luid zien. Het is een ongeluk dat gebeurt, maar hij moet er even terug en dan hopen we dat het weer goed komt. En voordat je nou gewoon terugzielen, hoe moet ik het zeggen? Wat was het dan? Ja, we zielen al terug, zeker. En ik denk dat ik hem daar nog vregen, dan zou ik natuurlijk terugzielen. Dat wil ik wel zeker, Alex, ja. Donkere loften en wapperende vlaggen. En dat betekent dat er hier echt net meer zield worden kan. De wedstrijdcommissie bezocht het nog wel. Ging van de morgen even het wetter op om te zien. Maar ja, de vooruitzichten waren net al te goed. En dus zeiden ze, het kan je gewoon echt net. Nou, het waait als drinkt. Het is net veilig. We kennen het zielig zijn. Nee, duidelijk. Hoe waren die beruchten? Want je zei eerst, was je het van de morgen nog even aan. Hoe ging dat? Nou, ik ben van de morgen uit bed gekomen en we zijn maar opgegaan om te meten. En nou, toen voelde het nog mooi en ik weer weer om en toen kwamen de eerste windpoesters erom. Dus ja, dat was heel snel duidelijk. Maar dus berichtjouwing ik van de voorspellingen voor de wien, die vies te volle, vies te gek. Juster weet natuurlijk ik de wien, bezocht je me toch even. Je hoort helemaal net meer. Nee, je hoort dit weer overduidelijk. Juster, ja, je wil wat, je moet wat proberen. Zeker voor die A-klein, die moet nog steeds een wedstrijd zielen om een kampioenschap te hebben. Dus ja, probeer je alles uit de kast te trekken wat mogelijk is. Ja, want vanmorgen liep je de brug niet net al te best, met name in de media. Wat wil je hem van? Nou ja, we gaan morgen hier om 8 uur de eerste start van. Maar de A-klein beginnen we. En dan C, B en dan de grote A.
Bij het scootjesielen wordt alles controleren. Bemanningslisten is het skipping, maar er moet het niet net alleen nog maar om van A naar B te gaan. Nee, er wordt overal rekening mee houden. Liek als mooi ballast. We zitten hier in het rom. Hierachter daarachter zit de roef. En dan motor hebben we in het skip zitten. En dan hebben we hier onder andere hiervoor hebben we ballast zitten. Nou, als ik dan de boekdeling eruit hel en dan de juiste gewichten moet zitten. Die spanbandjes die eromheen zitten, die hier wij er net omheen zitten. En ja, dat wie de reden dat net goed vers ziet. Ja, dus we zitten op rubbermatten, maar dat zien het net goed in afvest volgens de technische commissie. Dus, En dan begint het te bewegen? nou, als je de het risico hebt, het is op veiligheid gebaseerd. Het risico is omgeest dat het naar beneden komt. Ja, mocht je onderin zitten, je bent in de drom, dan zul je dat op zich krijgen kennen. Dus dat is het risico wat er is. En daarom zet het vast. Ja, dat is wat het is. Protest van de technische commissie aan. En uiteindelijk naar protest kwamen geweest en strafpunten daarvoor kregen. En achteraf zei de protestcommissie van ja, dat ben net helemaal terecht, want je hebt geen voordeel van die ballast. Hè. Als het naar beneden dondert, daar is geen voordeel van. Dat is puur een veiligheidsding. En als het daar geen voordeel van heeft, is uiteindelijk die punten alleen nog voor die wedstrijd versleerd. Ben ze toen te rekenen. Nou, dan begreep ik dat ze nog steeds in de weer binnen met het protest. En dat misschien dat het helemaal uitgaat, maar dat weet ik net. Daar heb ik niks officieels yet. Dat is een leuke weekend voor je, want het begint dan met strafpunten, dan luistert het weer uit en nu luistert het weer op promotie. Ja, dat is, als je wij gong deze IFK zien, helemaal nee. Een weekend van tevoren zie ik naar de ordenscootjes. Ik dacht, ja, dat is het tredje van, misschien wat zien je van de sectie scootjes. Ik dacht, die kan wel kampioen worden, die kan wel naar de ATA. Dus wat is uw doelstelling? In eerste instantie maar geen handhaven en dan maar verder schannen. Nou, toen hier de eerste wedstrijd op Starum. En toen waren we eerste. Ik dacht, misschien zit er toch ik wel wat meer in. En nou staan we eigenlijk goed voor. En gelukkig, omdat die strafpunten in ieder geval voor de eerste twee wedstrijden er ook binnen. Staan we nog hadden, dus dat is best nog. Ja. En het is voor je persoonlijk ik wel een leuke, want dan maak ik even een berichtje naar Verdij links. Want het is een strijdje in Skwanhuid voor Herren. En het is een strijdje in Hout in de nummer 1, Ankerswagen. Ja, nou dat is toch super mooi. Ik ben er mee opgegroeid met het scootjesiel, maar mijn huid zielt al hartstikke lang. En helemaal leuk dat we nu in de B-klasse in hem zielen en dat hij ik zo goed zielt. Dus we hopen eigenlijk dat we morgen nog zielen kennen. Helaas moeten we Joet even in de rust. Maar hopen dat we morgen zielen kennen en dan zal we zien wat de strijd ons brengt. Hoe leeft het in de familie? Want dat is wel heel nieuw om die eigen huid in het water te lezen. Nee, dat is superleuk. Wij vinden deze sport machtig mooi en dat is leuk om het in elkaar te zien. En tijdens de wedstrijd is het wel een strijd, maar na de wedstrijd drinken we misschien al een biertje, dus dat is hartstikke leuk. In de stad Amsterdam, waar de zeelieden lallen, tot hun nachtmerries schallen over oud Amsterdam. In de stad Amsterdam, waar de zeelieden dronken en als een wimpel zo lam in de dokken gaan rond. Ja, studenten die hebben tentamenstress, die gaan uit, maar deze studenten die toch een scootjes zien. Ja, Jim Woudstra en Noah Smaal van de Studentenzielvereniging in Amsterdam. Ja, leeft het een beetje daar, scootjesielen? Ja, het leeft wel. Het wordt goed gevolgd door iedereen van de vereniging. Ze kijken allemaal mee en elke dag volgen ze onze verslagen op de Instagram. Dus het gaat hartstikke goed. Ja, wat doen jullie daar allemaal met scootjesielen? Nou, wat wij bij de vereniging doen is, we hebben een paar jaar geleden het scootje aangekocht. En wij geven opleiding op het scootje. Dus in het voorjaar, najaar en in de zomer kunnen de studenten bij ons aan boord. En dan leiden we ze op tot maat of schipper. En als ze nou echt fanatiek zijn, dan komen ze bij ons in het wedstrijdteam. Ja, en hoe gaat dat? Zijn jullie elke avond te vinden in de feesttent? Ja, dat wel. Niet elke avond tot het einde, maar het feestje hoort er wel groot bij. Want dat is wel wat het nog leuker maakt, de combinatie. Ja, wat studenten goed kunnen is brak zeilen, lijkt me.
Ja, dat zeggen wij het zelf altijd. Brakvaart het best. In de stad Amsterdam waar de zeelieden pikken, zilveren haringen pikken, bij de staart uit de hand. Hoe gaat het deze week? Ja, nou, heel veel wind. Het is een week van uitersten. We hebben een aantal aanvaringen gehad. En nou, nu liggen we hier verwaaid in Lemmer. En nou, niet een ideale week. Want jullie staan bijna onderaan het klassement. Ja, zeker. Klopt. Ja, we hebben natuurlijk Stavoren gezeild. Dat was wel een mooie pot. En toen zijn we een beetje gemiddeld geëindigd. Ja, oké. En nou, daarna ging het een beetje bergafwaarts. En we hebben een set nieuwe zeilen. En we merken aan het team dat we daar echt nog even in moeten komen. Dus we moeten het een beetje opnieuw uitvinden allemaal. Dus het is nog een beetje experimenteren. Maar dat hadden we eigenlijk ook al een beetje verwacht. Jullie gaan eigenlijk niet meer zeilen vandaag. Morgen is nog maar de vraag. Ja, hoe is deze week voor jullie? Ja, het is wel een andere week dan de andere jaren. Normaal is het gewoon lekker zeilen en gewoon knallen. En het is nu een hoop wachten en hoop onbekend. En wat gaan we nou doen? Ja, je merkt wel dat sommige mensen daar niet zo goed kunnen wachten en gewoon lekker willen zeilen. Maar ja, het hoort er ook bij. Je hebt het weer niet in de hand en we maken elke dag het beste ervan. Vooral als je dan 's ochtends meer op gaat en je moet de hele dag wachten. Alleen maar uitstel. En dan om 4:00 zeggen ze, nou jongens, het is klaar. Ja, dat is niet zo heel goed voor de teamspirit natuurlijk. En ja, jammer. Ja. En wat doen jullie dan om de tijd te doden? Vandaag staat een bezoekje aan het Woudagmaal op de planning. We gaan eventjes de buurt verkennen. Gisteren zijn we het stadje in geweest en hebben een beetje rust gepakt. En misschien nog naar het museum in Grauw. En dan vanavond weer een biertje drinken. Maar je merkt wel dat je met het studententeam op pad bent. Ik ben inmiddels geen student meer. Maar ja, het komt laat thuis, zeg maar, het geheel. Citroen, citroen, citroen! We worden kampioen! Zoen! Litten, we hopen dat morgen alle boten de haven nu binnen en dat ze gewoon lekker de mar op kennen. Dat er mooi waar komt, want dan is de laatste wedstrijd van de IFK's. We hopen op mooi waar op de Lemmer. Ontmoen. Dit programma waard mij mogelijk maken door Dalmar Staal, Haima Hulkema en Koninklijke Damstra Installatiegroep.